Ik kijk altijd vooraf, een avond van tevoren altijd, wat het weer gaat doen. En als ik dan vrij ben en ik zie dat er bijvoorbeeld een mooie zonsopkomst eventueel gaat komen, dan denk ik bij mezelf, nou, ik ga op de fiets, ga ik richting Herpme of hier in Schendren of in Borne uiteraard, gewoon in de omgeving. En dan ga ik met de camera op pad om hopelijk goede foto's te kunnen maken. En ik laat me eigenlijk altijd een beetje verrassen wat er dan komt. Dus het is niet zo dat ik een heel vooropgezet plan heb. Het is gewoon bekijken wat het moment zelf geeft. En soms is dat echt ontzettend mooi. En op andere momenten denk ik, het is prullenbakkenwerk. Dus dat is... Als het weer goed is... Dan ga ik zeer zeker wel 3 tot 4 keer in de week ga ik op pad. Ik krijg daar gewoon een hele goede energie van op het moment dat ik ga fotograferen en even kan ontprikkelen van mijn gewone normale dagelijkse bezigheden. Op het moment dat ik langs deze boom liep, viel mijn oog op het feit dat je dus inderdaad die zonnestralen er doorheen zag op deze wijze. En dat ik tegelijk dacht van nou, dit moet ik echt vastleggen. Heel vaak krijg ik wel ook de vraag, ook als ik mijn luchtfoto's, mijn wolkenfoto's, dat mensen zeggen, nou dat heb ik nog nooit gezien. En dan zeg ik wel eens van, nou, misschien moet u dan wat bewuster leren kijken naar boven. Want dan ziet u het wel. Heel vaak hebben mensen door alles eromheen geen tijd meer om echt daadwerkelijk te kijken om zich heen. Wat er daadwerkelijk om hun heen aan pracht is. En dat is, vind ik heel jammer. Het is iets wat zo'n meerwaarde heeft gekregen in mijn leven. Ik zou het niet meer kunnen missen. Zeker niet. En gewoon puur voor mezelf. Ik vind het geweldig dat mensen mijn werk mooi vinden en het kunnen waarderen. Maar het gevoel wat het mij geeft, dat is voor mij gewoon het allerbelangrijkste. En eigenlijk alles daaromheen is een hele mooie bijkomstigheid.